Çayı, şucu, baylarım. Hoppa! Ik ben hier jullie, mijn naam is Kees Visser, laat me daar maar beginnen. Ik ben hier jullie omdat ik bij familie op bezoek ben en met de kleinkinderen beginnen wij het Burgermeven in. Omdat er een dansgroepfestival is en dat willen we alle even zien beschermen. En dan hoop ik dat het een beetje droog blijft, dat de meesten alle even een beetje genieten kunnen. En verder weet ik zelf nog niet wat ik aan doe, misschien een glaasje bier halen of een bakje koffie, ik zal wel even. Maar in ieder geval, het klinkt wel op de achtergrond een beetje feestelijk. En verder mag ik het maar afwachten. Ik ben hier krijg, dus nog een keer verder. Oké. Ja, ik ben Jan van Dijk, ik heb hier naar een reis beleefd. Ik ben hier krijg in het centrum van Burgum, het mooiste dorp van de woorden. Maar hier is op het moment in mijn intellectuele beleving nog niks beleefd. Dank u wel. Planet Research Music. Essa. Pela terra